eten aan het warm maken. Lekker. Het eerste beeldscherm is er vanaf. Ja. Die gaat er ook zo vanaf. Roos nog even beneden. En dan zit dit dus in de pan. Lekker. Bezig. Een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karen en Roderick. Roderick en Karen, ja dat zijn wij. Mocht je net nieuw zijn op ons YouTube kanaal. Het is vandaag, zoals jullie weten, dus de beste wens. Het is vandaag zaterdag 1 januari 2022. En het is nu bijna 5:30. Ik ben al hele lange tijd wakker. Maar ik had nog niet de... energie om mijn vlog te openen. Dus bij deze, heel veel kijkers op deze gloednieuwe vlog. Ja! Ja, wat moet ik zeggen? Ik vlog eigenlijk vandaag vet weinig, moet ik zeggen. Echt vet weinig. Want het ligt niet aan gisteren. Gisteren was het geweldig, top, leuk. Maar ik verga van de pijn. Oké, ook wel denk ik aan mijn zien. Ik ben daardoor moe. Geen eetlust. Dus alles wat ik heb gebakken, dat gaat zo meteen lekker naar de honden. Maar ik heb ook iets met Ro afgesproken. Ik dacht rond 7:00 dat ik hem wakker moest bellen. Dan gaan we hier nog aan de slag. En dan hoop ik dat Ro dinsdagochtend ook op tijd hier wil zijn. Dan kan ik rustig aan doen. Want ik wil ook de logeerkamer eigenlijk aan de kant gaan doen. Want rond de 22e krijg ik een lusje. Hey. Nee, de 22e zeg ik dat nou. Moet ik even kijken. Wacht even. Mag ik. 21e krijg ik een lusje. En de 23e gaat hij weer weg. Kijk. Opgeruimd staat netjes. Nee hoor, grapje ouwe. Maar oké, Speedy ligt lekker achter mij en te chillen. Hè, kerel? Lekker, hè? Dit vind je fijn, hè? Zo lekker chillen, hè? Ja. En ik ben Gio aan het kijken. Alles wat ik ook inspan en met mijn buik uit, het doet gewoon zeer. Ja. Dus ik moet maandag weer de arts het ziekenhuis bellen. Maandag, dus ik moet echt vandaag nog door gezien te komen. Ik moet morgen nog door zien te komen. Maandag bellen voor eventueel weer een prik. Ik moet het wel voor 1:00 zijn, want Ro moet werken om 1:00. Dus ja, het zijn even rare dingen. Alles gewoon even raar. Dus ik heb weer pijn. Het gaat niet zoals het wezen moet, zeg maar. Dus ik hoop dat ik... dinsdag een beetje vrolijker ben. Want ik wil ook nog een hele hoop doen in mijn slaapkamer. Komt er ook niet van. Dus ja, ik wil gewoon een hoop doen. Maar ik heb pijn, dus. En hier wil ik nog het een en ander doen vandaag. Dus, maar, ik weet niet hoe ik dat ga doen, maar ik ga het wel doen. Ja. Lekker eten aan het warm maken. Lekker een... en een lekker ettensoepje. Ja, lekker snert wou ik zeggen. Maar ook dat klopt wel. Ja, ja dat klopt allemaal. Helemaal top. Dus ja, dan heb ik Ro nog lekker aan de telefoon. Ja. Ook gezellig. Anders. Ja. Nou, ik ga lekker even hier mee wachten. En dan ga ik zo meteen lekker eten. Yeah. Het eerste beeldscherm is er vanaf. Ja. Die gaat er ook zo vanaf. Roos nog even beneden. Jullie zien daar twee pootjes. Hier twee pootjes en daar. En deze moet gewoon zo gaan staan straks. Maar het gaat hier nog zo meteen helemaal veranderd worden. Dus ja, daar ben ik wel blij mee, zeg maar. Het is een grote, dikke takkenbende. Maar oké, alles weer over voor mijn nieuwe, betere desk. Ja, yeah. Kijk. Zo ziet het er nu uit, hè jongens. Zo ziet het er nu uit, ja. En straks ziet het weer anders uit. Ja mensen, het is dus nu alweer zondag 2 januari. Ja, ik ga gewoon even weer verder waar ik gisteren gebleven ben. Maar Ro
die wil wat lekkers. En ja, ik heb nog steeds pijn, jongens. Daar kan ik niks aan doen. Sorry. Ik ga sowieso weer morgen de ziekenhuis bellen. En ik moet hier even het een en ander nog steeds gaan opruimen. Ga ik ook doen. En anders zo meteen straks met Ro. Dus dat komt helemaal goed. Zeker. En zoveel is het niet. Het lijkt veel. Omdat dit gewoon in de kast moet. Dit moet gewoon eventjes naar beneden. Deze moet, nou ja, dit kan ik wel eten zo meteen. Echt op kanen. En ik moet even wat in een pannetje doen. En dat moet ik even schoonmaken dan. Maar dat maakt niet uit. Ik ga eventjes lekker kip maken. En dat laat ik zo meteen even aan jullie zien hoe ik het ga maken. Lekker kip en lekker in marinade. Wat heb je dus nodig? Ik heb hier dus kip. Lekker in een bakkie. Helemaal goed. Die ga ik even open. Ja, of zo. Maakt niet uit. Die ga ik sowieso even openen. Op deze manier. Het maakt niet uit hoe je het doet. Deze kip heb ik dus bij een Turk gekocht. Ozan, hier in de buurt. Zo. Hartstikke mooi. Zo. Wat ik dan nu even ga doen. Moet ik een grotere, een betere vorkje hebben. Dat is dus gelijk even het hier en door de midden krijgen, zeg maar. En dan doe ik dus nu eerst ketchup erin. Even een voldoende ketchup. Maakt niet uit welke, maar ik heb dus altijd deze. Doe ik even voldoende eroverheen. Dan pak ik hier peper. En dan pak ik dit is peper, dit is zout. Eerst nog even peper eroverheen doen. En dan doe ik even wat zout in mijn hand. Nou, dat zie je. En dan pak ik nog een keertje currypoeder en een zoete paprika poeder. Dat doe ik er ook even overheen. Currypoeder eroverheen. En dan heb ik hier dus een vorkje. Kijk, en zo ziet het er nu uit. Zo. Zo. Dan mag ik nog meer hoor. Vergis je niet. En zo komt het dus eruit te zien. Zo, en dan doe ik nog een beetje ketchup er weer bij. Zo. En dan doe ik nog weer een beetje peper. Nou, een beetje, dit is genoeg hoor. Zo. Een beetje zout eroverheen. Zo, nog een beetje paprika eroverheen. En dan lekker currypoeder er nog even overheen. Zo, en dan ga ik het nog een keertje lekker even verdelen. Zo. Zo, en zo ziet het er nu uit. En dat doe ik nog eventjes in de koelkast. En dan vanavond straks gaan we eten. Deze waren dus van de week bij de Jumbo voor 50 cent. Dus dat is niet zo heel duur, zeg maar.
Gewoon even zo. Top. Even de vocht eruit knallen. Lekker, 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 lekker. Even lekker zo. Zo, is die ook weer lekker leeg. Hartstikke mooi. En dan doe ik deze weer even dicht. En dan pak ik weer, zoals net, lekker even wat peper. Dan doe ik het even. Zo. Kleine bolletjes, lekker. Even een beetje. Zo. En dan ga ik dit even lekker eten. Nou, de kip die ik eerder dus in de marinade heb gedaan. Ja. Zal ik even... yes, deze. Kijk, dit is de kip die ik nu net uit de koelkast heb gehaald. En waarschijnlijk wil Ro nog even Rossi straks. Ik zal die even uit beeld doen. Dit is dus de kip. En dan ga ik hem nog even omdraaien. Ja, degelijk wel, jongens. Lekker even omdraaien, die handel. Heerlijk. Moet je eens kijken. Lekker hoor, dit. Ja. En dan gaat dit dus in de pan. Hier, kijk. Nou, en dan gaat de rest er ook bij, zometeen. Ja. En dan heb ik de laatste hier. Helemaal lekker. Helemaal goed. Kijk, is aan. Hartstikke lekker. Helemaal toe. Zo, heb ik dit nog eigenlijk over? Ja. Toppie. En dan zit dit dus in de pan. Lekker bezig. Ja, lekker. En dan ga ik zometeen nog even deze pannetje afwassen. En dan voor ons nog even wat rosties erbij. Lekker. En ja, jullie willen vast en zeker wel weten hoe laat het is. Hè, schat? Nou jongens, het is 10 uur in de avond. Nu nog eten. Ja, schat. Hi. Hi. Ja, schatje, je bent lief hoor. Ja. En pijn of geen pijn. Ik ben al bezig hier in huis weer. Zoals je ziet, staat dat weer op zijn plek. De kerstboom is eruit. Dat hou ik nog eventjes gezellig. Maar het wordt een beetje kalig zo, zeg maar. Ja, alleen dat moet ik nog even opruimen. Helemaal top. Die heb ik hier. En ik heb hier wat gevonden. En dat is een bakje van de katten. Au, bedauw, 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 bedauw. Au, au. Hi, schatje. Heb ik daar een... hondenmand. Nou, die wil ik even hier. Ja, dame, mag ik er even bij? Kom, lieve schat. 1, 2, 6, 18. Ja, nou, ik moet erbij. .nl. Ja, dan moet je maar even aan de kant. .nl. Kijk. Dat is allemaal weg. Moet eigenlijk deze, moet ik even Ro nog vragen. Kijk, deze moet de was in. Die is vies, die stinkt. Man. Zo. Eigenlijk moet ik dit dus nog even zometeen stofzuigen dus, blijkbaar. Ook leuk. Nou, dat doe ik dan zo meteen nog eventjes. Dat even stofzuigen. Eigenlijk nog even Ro nog even één keer nog even naar beneden laten sjouwen. Dat is deze mand. Ja. Dat is deze mand. Moet toch ook nog even naar beneden. Ah, tjikkedee. En dit mag ik eigenlijk niet eens doen. Dus dat scheelt.
Zo, kijk. En dan vinden we dit weer, hè? Ja. En dan even kijken. Even met rood. En dit mag ik ook eigenlijk niet instellen. Nee. Oh, fout ben ik bezig. Ik ben heel fout bezig. Jezus. Nou, moet ik dit nog even opruimen? Dit moet nog eventjes bij de kattenvoer. Yes. Even daaraan hangen. En dit moet eventjes een andere plekje krijgen. Daar. Ja, ga ik gelijk even doen. Een hele goede avond allemaal. Ja. Zoals jullie zien zit ik op bed. Maar jullie krijgen nog morgen wat te goed van mij. Dat is de nieuwe setup van mijn bureau. En ook hier krijgen jullie nog iets te goed van mij. Dat allemaal morgen. Maar ik ga wel deze vlog lekker afsluiten. Samen weer met jullie. Dus vond je deze vlog nou weer leuk? Ik zou zeggen, vergeet dat duimpje niet. Vergeet hier beneden niet te abonneren. Doe het belletje aan, want blijf je op de hoogte. En laat even gelijk een leuke reactie achter. En dan zie ik jullie weer morgen, maandag 3 januari, terug bij een gloednieuwe vlog. Dus tot morgen. Doei doei.